Nou, we wachten hier nu op de onderzoeker James Bush. Hij beweert inderdaad als eerste een sprookjesbos te hebben gevonden. Daar staan de uitverkorenen die met hem mee mogen. Ik ben er een van. Samen met mijn trouwe cameraman zullen wij verslag doen van wat hier gaat gebeuren. Wat er in het sprookjesbos gaat gebeuren. Oh, daar komt net James Bush aan. Mag ik even de arm af? Vandaag zult u getuige zijn van een unieke gebeurtenis. Hiernaast zult u de wereld helpen overtuigen dat sprookjesbos er echt bestaan. Volg me. Yeah, right. We moeten hem nu volgen. Nou, zoals je kunt zien, we zijn hier aangekomen in een bos. Ik zeg een bos, want we weten niet of dit het sprookjesbos is. Want meneer Bush heeft nog helemaal niks uitgelegd. Oh, meneer Bush, zijn we er nu? Ja, we zijn gearriveerd in het bos. Zoals je ziet is het een heel normaal bos, naar het lijkt. Maar dat is ook de reden waarom niemand contact heeft. Oké. Nou, we lopen nu al een tijdje, ik denk zo'n kwartier. En we hebben nog helemaal niks gezien. Nou, meneer Bush, waar zijn al die fantasiedieren? Nou, de wezentjes hier zijn een beetje verlegen, maar er woont er ergens een kabouter in de buurt. Een kabouter? Een kabouter. Oké. Wat heb ik trek in de pannenkoek, zeg! Hé! Hey! Ze zijn nog lekker ook, gek! Dit is nou een pannenkoekenboom. Oh. Nou, wat we hier zien, is een pannenkoekenboom, dames en heren. Ja, een pannenkoekenboom. Ik wist niet dat die bestonden. Pannenkoekenboom, ja. Oh. Nou, dames en heren, de wonderen zijn de wereld nog niet uit. Pannenkoekenboom. Ik hoop dat we nog veel meer te zien krijgen. Oh nee, wat was dat? Wat krijgen we nou? Dames en heren, het is een... Sorry. Sorry, het is ook altijd weer hetzelfde dat ze lopen gewoon over een huisje zijn. Ja, sorry, ik ben echt nog nooit over een dwerghuisje heen gelopen. Dwerg, ik ben een kabouter. Zie je het verschil niet? Dwergen zijn veel groter, kabouters hebben altijd een groot hoedje op, groot jackje aan en ik heb zelfs een groot broekje gekocht. Sorry, ik zag het niet hoor. Het is echt discriminatie, hè? Ze moeten ons ook altijd ons hebben. Waarom niet de dwergen? Waarom niet de lilliputters? Ik kan er niet meer tegen. Hier, pak hem! Oh. Nou, doe even kalm, meneer de kabouter. We bouwen je huis wel. Ik kan er niet meer tegen! Ah, je groeit wel overheen. Stomme kabouter. Mannen kabouters, zijn jullie het ook zo zat? De discriminatie neemt toe. Ze stoppen ons in een hoekje. Ze noemen ons dwergen. Dwergen! We worden genegeerd. Ons bestaan wordt ontkend. We hoeven het niet te pikken. We moeten actie voeren. Samen staan we sterk. Sluit je aan bij de Kabouter Alliantie en kom op voor de rechten van de kabouter! Toen, dan ken je jezelf niet meer. Willen je ouders je niet meer zien? Ben je verstoten door je vrienden? Misschien ligt het wel aan je karakter, maar misschien ook niet en ligt het aan je gezicht. Daarvoor is een oplossing. Calvé huidmasker. Smeer een lekkere dikke laag op je gezicht. Do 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 do
Na een maandje was smeren is het effect al duidelijk te zien. Je ziet er op 50 jaar jonger uit. Koop dus daarom nu een COVID-gezichtsmasker voor familie en vrienden. Nou, we hebben net een levensgevaarlijk avontuur beleefd met een kabouter. Moet lustige kabouter. Ik ben op zijn huisje gaan staan. Ik heb excuses aangeboden, maar hij bleef gewoon boos. Maar ik heb het overleefd. Dus James Bush heeft het, en ik natuurlijk, hebben het samen gewoon heel goed opgelost. En we zijn nu verder op zoek naar nieuwe avonturen om te beleven. En ik weet zeker dat er achter elke boom kan een nieuwe uitdaging te wachten staan. Maar we zullen dus even kijken. We volgen nu meneer Bush. Meneer Bush heeft iets te zeggen. Kom mee. Ja, wat is er? Wat is er? Er is hier een bosgeest. Een bosgeest? Waar? Moet je zien. Zoethout. Nou, dat is dus een bosgeest. Ik ben heel een kleine mootje. Dat kleine kootje. Bosgeest. Vecht niet met het resten, maar vecht met mij. Achterop vechten met mij. Rijdt een vrouw met razernij. Wij willen weten uw naam voor we in elkaar slaan. James Bush. Ik ben homo. Baba, ik wil naar mijn mama. Wat we hier net hebben gezien is alweer een wonder. We hebben net een bosgeest ontmoet. Heel gevaarlijk, misschien ook wel gevaarlijker dan de kabouter. Maar meneer Bush heeft het heel goed opgelost. En hij heeft zelfs de geest laten bekennen dat hij homofiel is. Misschien heeft meneer Bush nog iets te zeggen? Ja. Het was wel leuk om hem een keertje flink op zijn donder te geven. Maar we gaan nu verder en excuses voor het oponthoud. Oké, we gaan nu meneer Bush volgen. Dit is het einde van de tour. Voor uw eigen veiligheid kunt u een beetje niet lang rond blijven hangen. En als u niet wegvalt, komt u terug bij nog niet op plaats. Geen flits. Nou, James Bush heeft dus net gezegd dat dit het einde is van deze rondleiding. Fascinerend geweest en zoveel gezien. Waar is hij naartoe? Nou, dit vindt denk ik niemand echt meer raar naar wat we vandaag allemaal hebben gezien. James Bush is zomaar verdwenen. En ik ga zijn advies niet opvolgen. Maakt mij niet uit wat hij zegt. Ik ga terug dit bos in en ik ga zijn geheimen helemaal ontdekken. Deze mensen gaan nu allemaal weg, maar kom met mij mee. Wij gaan dit bos in. We gaan zo ver als we kunnen. En we gaan alles, alle geheimen gaan we blootleggen. Wat was dat? Oh.